is tot dienst en heiligheid, tot koning, priester en profeet, tot ware Christen wees. Die geest aan God blij wonderbaar, voortdurend inspireer, dat ons met hem en met mekaar een liefde kan verkeer. Die heilige geest gee uit die schat door Christus zelf verdien. Zij liefde, blijdschap, vrede gunt, kom hij aan ons voorzien. Wie laat leiden door Godse geest, leer iets van Christen wees. Hij leert ons